Joert winnen in Medemblik de finales van de Delta Lloyd Regatta zielwedstrijden. Voor u wie verslagjouwer Roelof de Vries erbij. Voor Marit Bouwmeester is het een kwestie van haar eerste plak behouden. De hele week is ze eens oppermachtig en in de medal race, de laatste race van deze week, is ze weer heel erg goed. Ze wint de medal race en daarmee het klassement. Ja, ik met deze nice race als deze is het echt een opluchting om hier te winnen. Is het een soort van bevestiging van dat het goed gaat? Ja, zeker weten. Ik bedoel, ik ga heel hard werken samen met mijn coach Jaap Zielhuis en samen met mijn broer Roelof. En we blijven, ik kost dat het werkje, maar dit is echt wel een bevestiging dat we op de goede weg bezig zijn. Ook voor Pieter-Jan Posma is het een kwestie van het eerste plak behouden. Maar daar is het een stuk spannender. Hij gaat namelijk te jaren met een Duitser onder leiding. Alle twee hebben ze 12 punten. Hier, jelwijs de race, is het nog hartstikke spannend. Maar als we letter joggen, dan is het God toch grutter worden en pakt de Duitser uiteindelijk de overwinning. Een flinke teleurstelling voor Pieter-Jan Posma, die altijd nog zo graag eens een keer in Medemblik winnen wil. Dat is wel even frustrerend. Ik had net toen ik over de finish kwam, zeker het eerste kwartier, dat je gewoon, ja... Even moeilijk. Ja, moeilijk. Ja. Een verrassend gezicht in Medemblik is die van Roelof Bouwmeester, de broer van Marit Bouwmeester. Hij had na 2 jaar het besluit genomen om weer te zielen. Leuk man, leuk man. Ja, nee, heel. Je hebt zelfs zelf bij, hè? Dan rijd je helemaal uit voor. En dan is de kwartier, ja, ik kan ook een potje. Nee, is leuk. Echt leuk. Ik vind het ziel hartstikke leuk, daar ben ik achtergekomen. Ik ken het nog steeds, dat heb ik deze week voor mezelf jongen. Dus zolang ik fit blijf, ja, dan blijf ik sowieso ziel. Ik ga nog een paar trainingstages met Marit staan. Ja, dat gaat gewoon terug, dat is leuk.